Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en deze keer hebben we het over een passie voor weggeven. Heren, wie zijn jullie? Nou, wij zijn de Gebroeders Scheef. En mijn naam is Robin de Bok. En mijn naam is Dusan Engels. Welkom in deze studio. Dankjewel. Hartstikke bedankt. Gebroeders Scheef, leg uit. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, wij doen in onze vrije tijd, halen wij dus gratis spullen op. En die geven wij weer gratis weg aan de mensen die het nodig hebben. Oké. Ja, kort en duidelijk. Ja, zeker. Ja, dat is heel kort en heel duidelijk wat we eigenlijk doen. Daarnaast hebben we ook nog een aspect dat we de mensen gewoon wat positiviteit willen meegeven. Op dagelijkse basis. Zeker. En gewoon er voornamelijk voor andere mensen willen zijn. Hoe komen jullie op het idee? Ik bedoel, ja, spullen verzamelen en doorgeven aan mensen die het echt nodig hebben. Hoe kom je daar? Nou, het begon eigenlijk als een grapje. Ik was geïnspireerd geraakt door andere ruilprojecten. En op een dag stuurde ik Robin een berichtje van joh, laten we een ruilproject beginnen. Oh, zomaar even ineens. Zomaar ineens. Oké. Ja. En toen kreeg ik dus het appje van Dusan, waarin hij mij dus vroeg van, goh, lijkt het je leuk om een ruilproject te starten samen? Toen dacht ik, waarom niet? Dus we gaan onderzoek hiernaar doen. Kijk, dat is interessant. Maar even, hoe komen jullie aan die spullen? Wat ruil je dan? Of wat geef je weg, zeg maar? Ik bedoel, moet ik dan aan, weet ik het, meubels denken? Of... Ja, eigenlijk alles. Alles wat praktisch is, toch? Ja. Ja, zeker. Meubels inderdaad. Voor de gezinnen die het wat minder hebben. Willen wij onszelf een beetje, hoe moet dat zeggen? Ons inzetten eigenlijk. Inzetten, Ja. inderdaad, ja. Nou, ik vind het wel heel mooi dat jullie je inderdaad willen inzetten voor mensen die het minder gemakkelijk hebben op dit moment. Misschien financieel ook niet makkelijk hebben. De tijd is daar natuurlijk wel een beetje naar. Maar het is wel heel bijzonder dat jullie daar je tijd en je energie insteken om dat voor elkaar te krijgen. Maar hoe kom je dan aan die spullen? Nou, die spullen die krijgen we eigenlijk van mensen uit onze buurt. Dus hier in Zeeuws-Vlaanderen nu voornamelijk. Ja. Maar ook Walcheren en Zuid-Beveland ook. Oké. Daar komen we ook. We gaan af en toe, hebben we een rit naar de overkant. Ja. En dan gaan we kijken of er spullen zijn die er vanuit onze loods richting de overkant kunnen. Ja. Voor mensen die dat goed kunnen gebruiken. En dan nemen we ook gelijk weer wat spulletjes mee. En dan laten we van tevoren weten dat we er zijn. Ja. Wat leuk. Die mensen die spullen nodig hebben. Ik bedoel, ja goed, we hebben allemaal wel eens wat over natuurlijk wat we zouden weg kunnen geven. Mensen die spullen nodig hebben. Hoe kunnen ze jullie vinden? Nou, wij hebben een Facebookgroep genaamd Veranderen door te handelen. Ja, En daarnaast hebben we ook nog een account, de Gebroeders Scheef. oké. Dus via die Facebookgroep geven jullie eigenlijk spullen weg? Ja, dus we verloten, ik moet wel goed zeggen, als we dus artikelen hebben waar meerdere mensen reactie op geven, verloten wij die live op Facebook. Oké. Of maken we een filmpje voor de verloting, zeg maar. Oké. Nou, jullie hebben ook een filmpje meegenomen hoe dat een klein beetje in zijn werk gaat. Dus daar gaan we nu even kort naar kijken. Dat is goed. Nou, wat je hier eigenlijk kunt zien is dat we verschillende spullen in de loods hebben. Dit waren eigenlijk beelden van in het begin. En wat je kunt zien is dat we een kapstok hebben liggen, een kinderbedje, en flink wat banken. Oké. En een kastje zie ik staan en een fiets. En wat stoelen. Wat stoelen, gewoon algemeen meubels. Gewoon algemene meubels die je wel eens nodig kan hebben, omdat er wel eens wat kapot gaat natuurlijk in een huishouden. Klopt. En hier zie je dan bijvoorbeeld op het filmpje hoe wij dan een live sessie met onze leden in onze groep houden. Dus wij willen lekker kort bij onze leden
in contact staan. En dat doen we hier dus. Mooi. Hoeveel leden, hoeveel mensen zitten er in die groep op Facebook? Nou, we zijn inmiddels 13 weken onderweg en we zitten al op 2000 leden. Wauw. Ja. En dat zijn alleen maar mensen van de regio Zeeuws-Vlaanderen, West-Zeeuws-Vlaanderen? Nee, Dat gaat ook iets verder. dat gaat nog iets verder. Oké, ja goed. Als je meubels op kan halen in Middelburg, dan ja, mag ik er ook vanuit gaan dat het iets verder gaat natuurlijk. Ja, we sturen dus elke dag sturen wij dus de mensen die een gratis artikel hebben gepost op Facebook Marktplaats. Ja. Sturen wij een bedankje, dus hebben we een bedankbericht dat ze iets gratis op Facebook zetten, zeg maar. Ja, die mensen bedanken wij dan en dat is gelijk een uitnodiging naar onze groep. Oké. Ja, zodat we meer mensen bij ons in de groep krijgen. En je kunt dus zelf ook dingen weggeven in die groep, als je die toevallig zou hebben, zeg maar. Die kun je er ook zelf in plaatsen. Nou, het is in de groep voornamelijk dat mensen donaties kunnen doen. Dus bijvoorbeeld donaties die we hebben binnengehad. Die doen wij op leuke, creatieve manieren. Doen we die in onze groep verloten onder onze leden. Kijk. Omdat wij iedereen gewoon wat positiviteit gunnen. Ja. En gewoon een stukje een beter leven op dagelijkse basis. Nou, dat is een mooi initiatief in deze lastige tijd, denk ik dan. Ja, momenteel hebben we ook een giveaway lopen. Ja. Even kijken hoor, een bioscoopbon ter waarde van €25. Oké. Zodat we een gezin, of ja, een tweetal mensen op Een uitje. een uitje kunnen sturen. Naar de bioscoop kunnen sturen, ja. Ja. Dat is wel heel erg leuk. Die krijgen jullie... Als jullie nu eigenlijk... Die spullen, dat denk ik dat het wel binnenkomt. De mensen die dat nodig hebben, dat is fijn als die zich natuurlijk bij jullie melden. Maar als ik nu een bedrijf ben en ik zou een meubelzaak hebben, zou ik dan ook wat voor jullie kunnen betekenen? Ja, dat lijkt me wel. Wij zoeken voornamelijk contact met bedrijven ook en met particulieren. Ja. Om te kijken van, goh, wie wil er samen met ons iets voor de mensen doen? Ja. En dan in de zin van een cadeaubon, in de zin van een gelddonatie. gelddonatie. Ja, het kan op verschillende manieren. Een dienst, want wij zouden ook graag een dienst terug willen doen. Ja. Voor mensen die samen iets met ons willen doen. Dus zodat je gewoon een heel mooi concept krijgt. Leuk. En meerendeels als bedankje voor hetgeen wat ze dan op dat moment kunnen betekenen Ja. voor ons. Dus als ik een bloemist zou zijn, dan zou ik dus ook gewoon een bon kunnen geven voor een bosje bloemen, zou ik maar zeggen. Ja. Of als ik de bioscoop zou zijn, dan kan ik... Nou ja, dat kan natuurlijk van alles zijn. Het kan ik ook een restaurant hebben en dat kan natuurlijk ook op een leuke manier uitpakken, denk ik dan. Ja, zeker weten. Als extraatje. Ja, Dat zijn wel hele leuke dingen om de mensen in deze tijd natuurlijk iets leuks, iets fijns te geven, zeg maar. Eigenlijk iets positiefs te geven, zoals jullie natuurlijk al zeiden. Ja, klopt. Ja, zelf halen wij daar ook gewoon heel veel positiviteit uit. Als ik in ieder geval voor ons mag spreken, onze dagen zijn gewoon een stuk leuker geworden. Ja. Sinds dat wij dit voor andere mensen kunnen doen. Ja. een stukje voldoening. Ja, Je hebt niet meer de sleur waar je in zit, zeg maar. Je gaat uitgerust en met een voldaan gevoel ga je naar bed. En je wordt wakker met weer een gevoel van, we gaan er weer eens mensen blij maken. En dat geeft je zoveel positieve energie. En daar word je zelf gewoon heel blij van. ja. Mooi. Het is goed om te horen dat inderdaad het geven aan iemand anders jezelf ook zodanig helpt dat je zelf ook blijer in het leven staat, zeg maar. Dit zijn jullie 13 weken geleden gestart. Jullie hebben meer dan 2000 mensen in de Facebookgroep. Ja. Dat vind ik al heel bijzonder om dat te horen, zeg maar. Hoe verder? Hoe gaan jullie dit project nu verder aanlopen? Wat komt er nog? Wat kunnen we nog van jullie verwachten? Heel veel. Ja. We hebben redelijk veel gepland. Ja. We willen het eerst hier voornamelijk in Zeeland houden. En zeker het begin ook, Zeeuws-Vlaanderen, Walcheren, Zuid-Beveland. Ja, gewoon om onze benen op de grond te houden eigenlijk. Om het nog te combineren naast ons werk ook voornamelijk. En daarna willen we eigenlijk er naartoe gaan om te kijken of we dit op grotere schaal ook kunnen doen voor de mensen. Wat leuk. Alleen kunnen wij dit niet alleen. Nee, helaas niet. Maar inmiddels zijn er wel genoeg mensen die zich samen met ons
eens een keer willen nadenken van, goh, wat kunnen we doen met de mensen, Ja. voor de mensen. Ja. Ja. Dus jullie hebben wel wat ondersteuning van andere mensen die jullie bij dit hele project helpen, zeg maar. Ja, we hebben intussen inderdaad al wat samenwerkingen lopen. En Mooi. daar zijn we hen ook echt heel dankbaar voor. Ja. Want wij kunnen dit gewoon niet alleen. Nee, want als jij net liet zien dat er toen een tweetal banken zag, zo snel zag ik even in beeld, dat er nu inmiddels iets meer staat. Als je dat dan zegt, dan denk je, ja, dan moet er toch wel zorgen dat er heel veel dingen ook gewoon op de juiste plek terechtkomen, neem ik aan. Klopt, dat is onze uitdaging ook nu. Wij hebben de afgelopen weken voornamelijk bezig geweest om de spullen bij de mensen op te gaan halen. En om gewoon de mensen te laten weten dat wij er zijn, de Gebroedersgeef. Ja. Ja. En dat wij dus spullen aannemen, goede bruikbare spullen voornamelijk. En die geven wij dan gewoon aan de mensen weg. En ja, wat je nu al merkt is, ieder stuk wat je op Facebook zet, want dat is de plek waar wij voornamelijk op bezig zijn nu. Ja, Ja, ieder stuk wordt opgehaald. Dus Ja. Kijk. er is echt baat bij. mooi. Ja. Mooi. Dat Maar is- we willen nog meer mensen nog meer mensen helpen. helpen. En nog meer mensen vinden die het echt moeilijk hebben en die echt spullen nodig hebben. Ja. Is dat ook een drempel voor sommige mensen om overheen te stappen? Dat je bij jullie gaat melden en zegt van ja, eigenlijk is mijn bank niet zo goed meer of eigenlijk is mijn wasmachine kapot. Hebben jullie er misschien of kunnen jullie eraan één komen? Ik denk dat het voor sommige mensen best lastig is om over die drempel heen te stappen. Ja, wij willen dus die drempel mogelijk maken om die drempel over te stappen. Zou ik Ja. zo zeggen. Mooi. Dat is wel heel mooi inderdaad. Maar stel nu dat goed, ik kan het wel betalen, maar stel dat ik geen geld zou hebben en mijn wasmachine gaat kapot, kan ik me dan ook bij jullie melden? Ja, zeker. Als ik natuurlijk niet voldoende financiële Zeker. middelen had om dat natuurlijk te vervangen, zeg maar. Mensen die geen Facebook hebben, hoe gaan die zich bij jullie melden? Nou, we hebben ook een e-mailadres. En dat is dan veranderen door te handelen @hotmail.com. Oké. Daar kunnen de mensen die dus eigenlijk geen Facebook hebben, kunnen op die manier contact met ons opnemen om zo een aanvraag te doen van, goh, mijn wasmachine is stuk, hebben jullie er een? Ja. En zodra mocht het zo zijn dat wij niks hebben staan, dan hebben wij een lijst die wij maken, die we bijhouden. Ja. En daar komen alle mensen op, gewoon netjes op volgorde dat de mensen Mooi. zich aanmelden. Ja. En zo hopen wij die drempel een stuk lager te krijgen. Ja. Je had het net over mensen die jullie helpen. Volgens mij is Justin een van de heren die jullie ondersteunen bij het NL. Vertel eens, wat doet Justin voor jullie? Ja, hij gaat ons helpen met het ruilproject. Ja. Wij willen dus, we hebben een aantal ruilprojecten al bekeken natuurlijk. Mhm. En we zijn tot de conclusie gekomen en onszelf de vraag gesteld, kunnen wij dit ook? En wat was het antwoord van jullie? Uiteindelijk ja. Alleen we kunnen dit niet alleen. Dus we hebben Justin aangewezen en hij wil ons heel graag helpen Oké. met het ruilproject te managen, zeg maar. Oké. Dat ruilproject, vertel, wat houdt dat voor jullie in? Want ik bedoel, ruilen is bij mij, ik geef jou een glas en ik krijg er iets anders voor terug. Ja, wij willen jou eigenlijk vragen of jij misschien voor ons een object hebt, zodat wij kunnen gaan starten met ons ruilproject. Wij willen uiteindelijk van iets kleins naar iets groters. En dan bedoel je daarmee dat je dus ik noem maar van een paperclip naar een auto wil of zoiets dergelijks? Of hoe moet ik dat zien? Nou, ons echte doel is eigenlijk van dit ruilproject, wij willen uiteindelijk kijken of we dit bedrijfsmatig door kunnen voeren. Het ruilproject is eigenlijk het project waar wij eigenlijk ons startkapitaal willen mee gaan opbouwen. Om daarna het weer terug te kunnen geven, dus in de zin van voor de mensen terug. Ja. Ja. En dat is eigenlijk het grote doel van het ruilproject, zodat wij gewoon de uitdaging aangaan. Wij willen dit een jaartje laten lopen. En wij willen gewoon van iets willekeurigs naar iets bijzonders. En op het moment dat we een jaar verder zijn, dan kijken we wat het is. Ja? En op dat moment gaan we het of ruilen of verkopen of wat dan ook. En dan gaan we dus met de opbrengst, gaan wij dus iets voor de mensen doen. Kijk, Ja. dat is mooi. Ja, uiteindelijk hopen we dat we iets kunnen verwachten. En Dat weet ik niet. Ja. dat we van ons hobby ons werk kunnen maken Ja. uiteindelijk.
Ja. om de mensen blij te maken. Nou ja, als jij natuurlijk aangeeft van, joh, maar luister, ik word er heel blij van om dingen weg te geven, omdat juist doordat die andere mensen daar natuurlijk ook blij van worden, is dat natuurlijk een hele mooie insteek natuurlijk, om dat op die manier te doen. Dat vind ik heel bijzonder. Maar ik heb nog geen antwoord gegeven op de vraag, want jij stelde net een vraag, maar ik ben hem niet vergeten. Doe zo. Of ik een object wil doneren aan jullie, waar jullie mee het ruilproject kunnen starten. Ja. Nou, ik heb daar wel een oplossing voor. Het is geen supergoud. Ik heb geen hele dure sieraden. Maar deze is super. voor jullie. Dit is echt Daar super. mag je mee beginnen Kijk, om het ruilproject te starten. Ik zeg niet dat het superveel waard is. Maar Nou ja, ik heb geen enorme diamanten sieraden, sorry. We gaan kijken wat het kan gaan worden. Hoe je het daarmee kan doen. en dat lijkt me een mooie uitdaging. Ja, dat is een mooie Om daar uitdaging. iets groters van te maken en op die manier Ja. mee aan de slag te kunnen. Ja, super, Super. dankjewel. Hartstikke bedankt. Nou, graag Dankjewel. gedaan. Dat heel graag gedaan. Hebben jullie nog wat toe te voegen aan het geheel? Of zijn jullie... Nou ja, we vinden het natuurlijk super dat hij deze ring voor het ruilproject Ja, heeft Beschikbaar gegeven. stelt. Ja, zeker. nou, Want het is iets kleins, dus Ja, nee, dat is goed. dat is voor ons de uitdaging om er iets bijzonders van te gaan Ja, maken. En ik hier ben- start het bij. ik ben heel benieuwd wat jullie daar uiteindelijk van gaan maken. Om daar natuurlijk voor te zorgen dat jullie dit hele traject in de stijgers kunnen zetten. En daar financieel ook mee de boel rond kunnen krijgen. En de mensen kunnen ons volgen op Facebook. Ja, Daarin gaan we ook het railproject, hoe ver we staan en wat we ermee gaan Mooi. doen uiteindelijk. Ja, allemaal in onze groep veranderen Ja. door te handelen. Daar Ja. gaan we het ruilproject ook bijhouden. Voor Mooi. iedereen kan dat dan zien en bijhouden. En wie weet ons met een ruil helpen. nou, ik hoop dat iedereen jullie daarmee gaat helpen. Dit is een kleine bijdrage aan het Ja, geheel, super. heel, zeg maar. Dus dank jullie wel voor de uitleg. Succes ermee. Ik kan Dankjewel. er verder ook niks... ik ben er ook eigenlijk een beetje van onder de indruk van dit allemaal. Nou ja, dankjewel. Ja, Ja, nee, graag hartstikke gedaan. Dank jullie wel dat jullie dit mooie initiatief wilden toelichten. Voor de kijkers, dank jullie wel voor het kijken. Jullie weten ze te vinden. Tot een volgende keer.